We beginnen met de Monnikentocht in Veenkleester. Die wordt vanuit Joet, of ja, keer vanuit Joet rieden worden op een fiets onder oren. 57, 64, 77 en 150 kilometer. Jack Casimir, mooi dat je binnen. Je bent de mei-organisator van deze Monnikentocht. Allereerst, waar kom je dan al je deel met een Monnikentocht? Ja, Monnikentocht, ik geef het door de gemeente Noordoost-Friesland. We beginnen natuurlijk in Veenkleester. En hoe Boeren, Gergerskleester. En dan gaan we onder de Burgman Matrot op Burgum. En dan Rensje Geest, Kleester Kleerkamp. Komen we dan bij Del. En dan gaan we Dokkum. Helemaal naar het noorden, naar Verwert. Kleester, Nieuwewier en Moire, Ajem. En zo gaan we richting Veenkleester uiteindelijk. Want er zitten hier dus in deze omkrieten echt een heel soort, nou ja, of sierten, een heel soort kleesters. Ja, dat is eigenlijk heel opmerkelijk. We hebben in onze gemeente ongeveer 10 kleesters ben daar vroeger geweest. En eigenlijk is daar niks meer van de zien of heel weinig. En dat vond ik dus, vonden we al wel heel opmerkelijk. En daarvoor zeiden we van, nou, hier is heel veel te vertellen over deze regio en over de gemeente. Dus ik denk, nou, misschien is het mooi om daar een fietsdag mee te doen. Ja, want er binnen dus eigenlijk geen fysieke bezienswaardigheden meer in de zin van dat er echt nog een kleester staat. Misschien nog wel oerblooselen. Ja. Kun je de meesten daar kwaad iets hoe zitten van waarom zou ik deze tocht fietsen maken? Want wat ben je zelfs, waarvan je dachten van, oh, dit is toch wel heel bijzonder. Nou ja, sowieso. Binnen de contouren van het kleester binnen natuurlijk nog zichtbaar in het landschap. Daar binnen de sleten, maar ook de hechten. Vroeger werden de kleesters gebouwd op een hechte van een paar meter hoog, zeg maar. Dus die heuvels die just hier en daar nog wel werden kleesters tegen had, die ben er nog. Het is wel zo, bij sommige kleesters ben die heuvels ook alweer aangegroeven. Dus bij Klaarkamp is er eigenlijk niks meer van de zien. Maar ja, de kist het verhaal dan wel weer vertellen. Dat het daar west is en de sletten ben er nog. Dus ja, het verhaal is natuurlijk lekker goed. Want hoe probeer je dat verhaal dan tijdens aan tocht onder meestal oer te brengen? Want dat lijkt mij nog wel een uitdaging. Ja, we hebben een Route U-app. Dat is een app die je op de telefoon downloaden kan. En dan gist, die leidt die terug de hele gemeente. En bij elke bezienswaardigheid wordt er een verhaal zichtbaar, zeg maar, was lezenkist, hoe het kleester en de eigenschappen van het kleester en wat er al je te vertellen is. En het is net alleen nog over de kleesters, want dat ben uiteindelijk met zien. Maar in de gemeente is nog zoveel meer te vertellen. We hebben het dus ook over de sluizen bij Dokkum Ziel, de zwaarden bij ons in de buurt. En de polders in het noorden. En ja, er zijn heel veel dingen die de monniken bij de Einhoorn hebben. En sowieso ben er een prettig ding te vertellen over de gemeente. Dus daar hebben we al opname in die route. Ja, want het binnen dus routes van, het tiental kilometers tot aan 150 kilometer. Ja. Heb je zelfs het rondje ook al eens even een keer in? Ja, zeker. We hebben de route al een paar keer gefietst. Al een jaren heb ik dat georganiseerd met een lidsgroepje van de mannen te zien. We zeiden, nou, dat is wel hartstikke mooi. Ook om dat wat in groter verband te doen. Dus zeiden we van, nou, zo'n wat groter oppakken kennen. Een app is misschien mogelijk, een website. Ja, maar wat vrijwilligerswerk is misschien heel wat moois in wat flansen. En zo hebben we dat nog echt dingen. Ja, je hebben eigenlijk een hele naaie tocht teweeggebracht. De eerste monnikentocht, die kan je van Joet af fietst worden. Wat ben de plan voor je officiële lancering en wanneer kan meesken daar iets over verwachten? Want ik zeg ik een munt lezen die je mij hier bij Gelieks. Ja, we hebben een muntslijn. Vroeger hingen we in Friesland een eigen muntslag. We hebben eigen munten maken. Zelfs in Dokkum hebben ze ook een muntenslijn vroeger. En kijk, voor de oorlog, voor de Wereldoorlog, eerder een munt gehad vonden in de buurt van Dokkum. En die leidt tentoongesteld in het museum van Dokkum. En op basis van die munten die toen vonden binnen, hebben we nou ook een munt maken. En dat is in samenwerking hier met Starco in Kolm. Die heeft dus daarmee geholpen. En met die munt kun je dus die route volgen. En op verschillende stempelplakken kun je zelf ook een inslagmaatje in die munt. Waarbij je aan het einde een word maakt. En zo kun je dus die hele route volgen. Dus
Ik weet net correct wat wie de vraag is. De vraag wie meer van wanneer kan mensen zelf ik mij deze munt op paard gaan? Ja, zeker. Nou, ze kan nou al met de munt op paard gaan. De officiële lancering, dat zou je het wijzen, maar door familieomstandigheden is dat net teruggingen. De bedoeling is nou dat we op 30 augustus, dan willen we de officiële lancering doen. Waarbij we dus wat grotere uitpakken, zeg maar. Waarbij we wat koffie drinken, bij ze in Vinkleesteren en zo'n officiële startmeidje. Maar straks zei je kan al op de website kan je al inschrijven. En dan had je dan zei ze, nou ik wil los. Dan die munt kun je krijgen. We hebben een boekje erbij. We weten ook alle beschrijvingen instellen. En dus het is al los. Ja, het is los. Je kan het digitaal en fysiek de Monnikentocht vanuit Vinkleester weer naar Vinkleester doen. Hoe doet het van 57, 64, 70 of 150 kilometer?